zeggen, ook zij hebben afgelopen week samen uren op de schaatsbaan doorgebracht. Een 8. Een 8. Het verbaasde me een beetje dat ik niet ongelooflijk stond te trillen op mijn benen. Daar was ik eigenlijk heel erg bang voor. Dat ik mijn benen niet meer onder controle zou houden. Maar dat ging eigenlijk nog wel redelijk goed. Dat ging zeker goed. Dus deze week is ze er gewoon weer bij. En ze danst op een heel zwoel nummer. We gaan dansen op de Lambada. Do you know what country the Lambada comes from? I think it's Spain. Nee, de Lambada komt uit Brazilië. Maar dat mag de pret niet drukken. Floortje en Laszlo zijn klaar om naar tropische sferen te vertrekken. We are ready for take-off. Oh, dat is jammer. Ik zal hem dat even doen. De Lambada. Ken jij de Lambada of niet? Nee, maar zoiets is het. Maar op schaatsen is dat best moeilijk. Lastig dansen op het ijs, hoor. Heel moeilijk swingen op het ijs. Maar zij kunnen wel swingen op het ijs, want ze dansen dus hun kuur op de Braziliaanse dans, die ook wel de verboden, oh leuk, dans wordt genoemd. Eind jaren 80 was dit nummer een wereldwijde hit. En hier is van de Franse groep Kaoma de Lambada. Ja, gesproken. Ja, en u kunt gaan genieten van onze allerlaatste ster. Hier is met haar Hongaarse Laszlo, zangeres Floortje! Ach, Floortje. Je veegde de vloer aan met jezelf. Helemaal goed. Ga niet op de microfoon zitten. Dat is een... Kijk uit. Heel goed. Nou, Floor. In het knalpaasroze. Je ging goed, hè? Ja, het was... Oh, het is zo'n leuk nummer. En wat een passie zat er ook helemaal in. Komt dat door die Hungarian boy? Nou, dat zou er wel mee te maken kunnen hebben, ja. Maar niet zo makkelijk, hè? Op zo'n uptempo liedje zoveel doen. Ja, inderdaad, toen ik het ook voor het eerst hoorde, dacht ik... Oh my god, hoe ga ik dat zo snel doen? En, maar ja, aan de andere kant, ik had ook echt zoiets van... Ik ga er gewoon van genieten en... Kijk maar even mee, je hebt er zeker van genoten. Kijk eens eventjes. Ben je normaal ook een goede danseres eigenlijk, Floortje? Nou, eigenlijk dacht ik het niet zo van mezelf. Kijk eens, hupsakee. Oh, leuk. Laszlo, how was it for you to skate with Floortje? Was it a nice to do? Was it easy for you? Where is it? No. Sometimes difficult. No. Praat je veel met hem, een beetje in het Hongaars? I try to learn some Hungarian words, but... Not suitable. Koelas, koelas, altijd goed. Een beetje koelassoep, Hongaarse koelassoep. Zit je altijd goed, joh. Hé, want we lopen uit zeker, hè, of niet? Met gierende banden, naar de jury en onze Nens. Doe voorzichtig en heel veel succes. Laszlo, dankjewel. En Floortje.
gaat over soep begint te praten, krijg ik honger. Dus ik denk, laten we maar snel naar de jury gaan. Peter, onder de indruk, ja of nee? Er zijn een heleboel hele goeie. En jij bent er ook een van. Het was bloedmooi. Je ging er vol passie tegenaan. Je straalde. Je nam veel vaart. Vooruit, achteruit. Ik zou bijna zeggen zijuit. Het was in één keer geen grote fouten. Een heel mooi technisch ding. Maar dat zal Wilson dadelijk vertellen. Ik was zwaar onder de indruk. Gelukkig. Nou, je had je zenuwen beter onder controle dan de vorige keer, gelukkig wel. En dat technisch ding, wat mijn buurman net zei, dat is dus die swing mohawk met die crosspas erachteraan. En toen daarna dacht ik, oh nee, want toen had je even een balansverstoring. Ja. Dat was erg jammer, maar ik was diep onder de indruk. Nou, dankjewel. Gelukkig. Sander, 14 of misschien net al onder. Ja, in ieder geval punten naar tevredenheid. Jane? Ik heb genoten een 8. Een 8. Dankjewel. Dat is fijn. Peter? Een mooie ronde lambada 9. Een lambada 9. Ja. Een 9. Wil. 9. Ook een 9. Ja. En Mark? Dat was een hele sterke keur. Een dikke 8. Een dikke 8, Floortje. Lekker. Laszlo. En vergeet niet dat u ook op haar moet stemmen. Wilt u haar volgende week weer terugzien en niet in die skate-off laten belanden? 09090329 of sms Floortje naar 4600. En kijkers van digitale televisie van UPC kunnen stemmen door het drukken op de rode knop. Jullie mogen lekker gaan genieten en alleen nog maar afwachten. Ja. Dankjewel, Floortje en Laszlo. Ja, dat waren Floortje en Laszlo. En...